Wij schetsen het algemene beeld van de verkiezings. En dan presenteren we de uitslag. Nou ja, ik ga daar nooit derde in. Ik denk, nou, ik wil leuk dat er wat mensen zitten. Nou ja, toevallig die Klaas de Jager en Pieter Braaksmeijer. En dat is, nou ja, dan toon je even belangstelling. Richting de burgemeester even. En de organisatie. Nou, dat is wel belangrijk. Een soort belangstelling wie er van de morgen net bij het bekendmaken van de definitieve verkiezingsuitslag. In Noord-Eerst-Friesland en in Nacht-Kaspelen zie het er maar enkele meesken in de seel. De definitieve uitslagen verschilden net van wat Oranje West je al bekend maken wie. Zo die eerste tellingen, nou, daar wisten we wel, dit is goed. Maar nou weten we zeker, het zat we zo waans ik bekend maken ha, sabloot het dus ik. En eigenlijk in uw budget dat voor de partijen die erin zitten, net zo vallen verhoren. De VVD gaat eruit, Forum komt erin en voor de rest is het eigenlijk zat het weer. Dat Jild beslist net van Noord-Eerst-Friesland. Daar waart de verdeling van zitten bot omsmieten. Ja, met name de FNP en wie. Nou ja, en we hopen natuurlijk al wij in de coalitie komen. Maar het is altijd aanwaarts in de beeldpolitiek. En als dan kijkt naar de uitslagen. Normaal haast die 1 of 2 die het eigenlijk de voorkeurstem krijgen. Maar bij ons bent eigenlijk nou ja, die nooit in de reer komen. Ga je de voorkeurstem. En dat is heel bijzonder. We hebben een opkomstpercentage van 54,48%. En in 2018 weer het 46,42%. De opkomst lei in het Noord-Eersten van Friesland nog boppen het landelijk gemiddelde. Doch bloot het een punt van aandacht voor de lokale politiek. 48% van de mensen bleef thuis. En die denken, nou ja, boeiend, maar ik neem net de moeite om te stemmen. Hoe willen wij 3 dagen Iepen binnen? Hoe willen we in alle dorpen zitten? En dat vind ik schande. Dus dat is eigenlijk gewoon een opdracht voor de naaier hier. Ja, en zo vielen ze dat de politiek net is van we zitten maar 21 mensen op die toontjes en we vergaderen even en wat dan ik. Nee, maar dat zit ik weten. We doen het voor de mensen. We zien hoe wichtig het is. Dit sprankelt.